zien komt dat zien hier. Een prachtexemplaar mens. Man en circa 90 kilo schoon aan de haak. Veelvuldig inzetbaar en multifunctioneel. En dames, laten we eerlijk zijn, zo'n neger brengt toch lekker de week. De baard maakt hip, zijn dichters hartgevoelig, volledig zindelijk en hetero. Je kan niet alles hebben, helaas. Makkelijk in het onderhoud, het systeem vergt slechts 3 brandstof, doorsmeren en regelmatig gebruik. Doet het goed op feesten, partijen en anderzijds sociale interactie. Dit is het product voor het nieuwe jaar. Begin vers en denk groot. Kijk, je moet beginnen ergens om even aandacht te vangen. Maar eigenlijk schrijf ik dit. Haar glas in lood geschreven huid was gehavend, scherf of gebroken hart. En vond een plek in het winterlandschap zwaar op de adem van de stad. Betonnen bergen en asfaltrivieren. Ze is jong nog. Weet weinig van de zonden die vergroeide lichamen schaden. Ze is weeskind. Geen stamouders. Haar geschiedenis is een gestolen wens. Ze is oom. Lofzang aan zij die op de tast verlossing zoeken. Soms ook ik. Ze naakt haar wroeging, dus drinkt ze waar. Vergeten soelaas biedt en voedt zich op de wildernis van haar minnaars. Drink en leef als dronken of dood. Haar rondingen zijn volksgeheim. Zoals alleen zij geheim is in de taal van haar waanzinnige profeten. Een taal gerijpt in de verscholen hondes achter haar venusduinen. Want het vruchtwater hier is zee, zout en tranen. Vandaag is een schaduw. Als licht dit lage land weer vergeten is. Hier vindt ze haar naam in kiezels en gebroken geloof. Gerust het lijf. Ook uw verhaal zal voortschrijden, maar haar scherven krassen de aarde met een ik was hier uitroepteken. Maar waar was jij toen je mij was, toen je klein was, toen je pijn had? En om te eindigen... Toen scandeerden wij en exclameerden ons mens zijn. De natuur van ons handelen was vals en bracht niets meer dan angst, waanzin en de dood. Het onze werd een fabel van twijfel en treurnis, ofwel de schoonheid van verval ook nu. Ik ben immers ook een van een stam verdwaalde oktoberkinderen. Mijn woord kent verval als herfstbladeren zijn en dienen enkel ruimte en wederopstanding. Ontheemd en stil pretenderen wij begrip of gevoel. Wij werken tezamen voorbij ademhalen. En kil is de blik die een mens ons schonk. Nu, op zeepkisten geklommen, scanderen wij van eens toen ooit dat wij ook mensen waren. Kent u ons nog?